Je mag inderdaad deze microfoon nemen. Ja, Tom Helsen, iedere keer als je naar een muziekcafé komt, is het met iemand anders, hè? Dat is wel tof. Ja, maar ik hou gewoon van heel veel uiteenlopende dingen en zo. En ik heb ook de luxe dat gaat en dat jullie mij ook telkens voor vragen. Voor hetzelfde geld hebben jullie iets van, hey, oké, is er weer zoveel senaat, maar jullie luisteren echt en jullie, als je het goed vindt, dan ben ik altijd klaar, dan ben ik altijd heel blij voor. En het is een toffe avond. Het is een hele toffe avond. Ja, dat vinden we wel absoluut. David Latour. Op Wikipedia staat alleen David Latour, artiestennaam voor David van Oerbeke, is een Belgisch artiest. Dat is alles. Dus ik stel voor dat we even Wikipedia aanvullen bij deze. Misschien gewoon even met geboorteplaats en datum. Geboorteplaats Gent, 8 oktober 74. Voilà, dat staat er al bij. Vooral bekend van... Lady Masquerade. Lady Masquerade. One Day vs. Mars. One Day daarmee is het gestart, ja. Ja, maar Lady Masquerade was wel een dance hit. Allee, dat is echt een kraker geweest, zo te zeggen. Ja, dat heeft inderdaad wel goed gemarcheerd in de België. Tot in het buitenland misschien, David? Nog niet echt in het buitenland iets mee gebeurd. Ja. Nou, we zullen het nummer even laten horen. Maar hij heeft veel goud gehad daarmee, wat heel afzonderlijk is in België. Ja, ik is single. Ik heb nog nooit goud gehad in mijn leven, om nu niet te geven. Ja. We zullen even een fragment laten horen. Niet bijna, maar voegen we ertussen. Het klinkt inderdaad een beetje zoals Will. Er zijn mensen die denken dat het Will I Am is, of dat het... Het is een internationale artiest is. Er zit alles in, ook een beetje rap, dance, alles op elkaar. Het is een beetje de bedoeling om altijd een instrumentaal te maken met dan een wijze stem, waar dat er echt een gimmick in zit en dat ze zeggen, hé, dat is hier iets nieuws. Ja. Zoals Tom Helsen een wijze stem is geweest voor u. Ja, zeker en vast. Wat heb ik nu bij dit nummer gedaan? Een beetje disco nouveau, instrumentaal en dan met een heel wijze poppy stem, zoals de Tom die heeft. Nu, ik krijg heel veel aanvragen van zowel singer-songwriters als mensen die DJ zijn zoals hem. Maar het genre wat hij nu had gedaan, dat spreekt me heel hard aan. En hij zoekt ook een speciale klankkleur. Hij zegt, ik wil dat proberen, maar ik wil alleen maar mijn eigen zang verlenen als ik het eindresultaat goed vind. Want ik schrijf vaak voor anderen, maar laat door iemand anders zingen. Maar ik was heel erg fan van zijn grooves en zijn beats die hij maakte. En het nummer is heel snel tot stand gekomen en uiteindelijk heb ik besloten om het zelf te zingen. Ja. En wou jij meteen met Tom, of hoe is dat gegaan? Want hij is fan van jou, maar kende jij Tom Helsen? Ik kende Tom al on stage nog. Hij had al project gedaan ook met Reggie. En ik vond dat toen enorm opvallend ook. Ik had het live optreden gezien in Hasselt. En dan zijn er een aantal e-mails geweest. En dan is Tom bij mij thuis gekomen. We hebben een aantal ideeën gewisseld, gezien of dat het klikte. En dan is hij terug naar huis gegaan. Ja, alle twee goed. En dan heeft hij een aantal ideeën opgestuurd. En we zijn dan tot het thema gekomen, good times, back and forth. En, ja, zo was het. Nu, toen dat